Snacks. Hm? Hoe luid is de camera? Medium. Oké, we gaan deze snacks proeven. Deze hebben we gekregen van een vriend. Dit was twee zeewierstukjes met noten ertussen. En ik hou van noten. Dus ik ben heel benieuwd hoe deze is. En dit was een snoepje. En ik heb geen idee wat voor snoepje dit is. Oh, hij gaat moeilijk open. Nee. Nee. Tijd om te... Auw. Oh, sorry. Tijd om te proeven. Ja. Oh, wow, die is echt lekker. Oh, hij is een beetje zoet, maar het zeewier is zout. Mm-hmm. Maar de noten zijn zoet. Aan elkaar gepakt, zo met suiker denk ik, of honing. Het smaakt naar zeewier met noten en zoet. Mm. Zoet en zuur, het is een lekkere snack. Het is een hele lekkere snack. Ik zie zonnebloempitten. Bloempitten of niet? Of pompoen. Pompoenpitten. Dat is heel lekker. Het zuurt niet meer. Het smaakt heel voedzaam. Het komt dus uit Vietnam. En het is heel lekker. De zeewier is zout, maar niet te zout. En dan... De noten zijn lekker crunchy en... Een beetje suiker. Ja, ik weet niet wat het is eigenlijk voor snoepje. De buitenkant is denk ik rijst. Het is een beetje poederig. Oh, is het poeder? Het ruikt heel zoet. Dat kokos. Oh ja. Oh, kokos. Ja, dat is wat. Dit is wat hij zei. Het is kokos. Een proef naar die kokosmacroon dingen. Aan die buitenkant is dus kokos en geen rijst. Oké, ik vond de zeewiersnack het lekkerst omdat die ook niet zo blijft plakken aan je tanden. Die kruimelde wel veel meer. Dit is voor onderweg echt beter. Maar die zeewiersnack was ook redelijk voedzaam volgens mij. De smaak van deze is heel goed. Het smaakt dus naar zo'n koekje. Alleen is het niet zo goed voor je tanden. De zeewiersnack was super lekker. 10 out of 10. Dat is enthousiast. Deze vind ik iets minder. Vooral omdat hij in je tanden plakt. Hij smaakt wel goed. Het is niet mijn favoriete snoep. Dus ik zou ze gewoon 6 van de 10. En jouw beoordeling, Bas? Ja, zeewiersnack. Een 8.6. Het snoepje. Een 8.0. Het snoepje is lekker, maar het smaakt niet zo voedzaam. Nootjes waren heel voedzaam. Ik heb het wel op, ik ben nog steeds aan het kauwen. Ik heb het zo weggegeven. Ik ben nog steeds aan het kauwen omdat hij zo plakt. Ja. Bedankt voor het kijken. Doei. Doei. Mm-hmm.